Vraagtekens bij Tsjechische investeerder die onze gasgestookte Sloescentrale wil kopen. Waarom verkopen wij nou ons aandeel aan een bedrijf wat de energietransitie gaat frustreren? En verder in deze Zeeland nu. OM vindt dit poging tot moord. En we kijken vooruit naar de vestingcross dit weekend. Goedenavond. Er zijn twijfels over de verkoop van de gascentrale in de Sloehaven aan een Tsjechische energiereus. De helft van de centrale is in handen van de Zeeuwse gemeente en de provincie. En omdat die Zeeuwse overheden risicovolle zaken willen afstoten, willen ze van de centrale af. Maar daar is niet iedereen gerust op. De Sloescentrale produceert elektriciteit. De helft van de centrale is in handen van het Franse energiebedrijf EDF, de andere helft in de handen van de PESEM. Aandeelhouders van de PESEM zijn provincie Zeeland en de Zeeuwse gemeente. Die overheden wilden voor de energiecrisis af van risicovolle ondernemingen, zoals de gascentrale. Tsjechisch energiebedrijf EPH wil de centrale kopen voor 200 miljoen. Maar vanuit provinciale staten klinken twijfels. De regeringspartijen die hebben eigenlijk geconcludeerd dat de privatisering van de energiebedrijven te ver is doorgeschoten. In landen om ons heen worden energiebedrijven zelfs teruggekocht door overheden. Dus wij denken, bij twijfel niet inhalen. Het is nu echt even tijd om pas op de plaats te maken. En er is meer. Volgens de PvdA en GroenLinks in de Staten staat EPH bekend om het opkopen van vervuilende fossiele energiebronnen, met de hoop dat de omslag naar duurzame energie nog wel even uitblijft. En daar maken we ons ook zorgen over. Want waarom verkopen wij nou ons aandeel aan een bedrijf wat de energietransitie gaat frustreren? En ook lijkt het Vlaming niet handig om de centrale nu te verkopen, terwijl die zou passen in de waterstofambities van Zeeland. En juist daarvoor zou je ook een gascentrale moeten kunnen inzetten. Want een gascentrale kan ook waterstof produceren, eventueel ook met biogas. Als je naar de toekomst kijkt, is het misschien veel verstandiger om dat dan in eigen hand te houden, dan dat je straks moet gaan bedelen bij een Tsjech om groene waterstof. Provinciale staten zouden op 16 december toestemming moeten geven voor de verkoop. Maar vandaag konden ze nog duidelijk maken of ze aan de rem willen trekken. Ja, want Pim van den Bergen, de kwestie is vandaag besproken in statencommissies. Is er aan de rem getrokken? Nou, niet echt. Er zijn wel nog meer partijen dan de PvdA en GroenLinks die twijfels hebben. Maar de grote partijen, CDA, SGP, VVD, die zien die deal echt wel zitten en die willen ook dat het doorgaat. De rol van de provincie als aandeelhouder in een risicovol energiebedrijf zien zij echt niet zitten. Over 14 dagen dan krijgen we de grote algemene maandelijkse statenvergadering. Dus ja, daar wordt dan gewoon een klap op gegeven. Dat zou je denken. Er hangt nog wel het een en ander in de lucht. Er zijn 2 onderzoeken gaande. Eén van het ministerie van Economische Zaken. Nou, dat is vrij normaal bij zo'n verkoop met zoveel miljoenen. Maar er is ook een integriteitsonderzoek naar die Tsjechische energiereus. Ja, en als daar iets naar boven komt wat daglicht niet kan verdragen, dan zou die verkoop zomaar op losse schroeven kunnen komen te staan. Integriteitsonderzoek, is dat nou echt zo'n discutabele partij dan? Nou ja, je hoort in ieder geval van de PvdA dat waarom koopt een bedrijf allemaal fossiele centrales op, terwijl we daarvan af willen. Dan moet je een soort winstperspectief zien te hebben, waardoor de transitie, we willen allemaal duurzame energie, opgeschoven moet worden. Nou, het heeft bijvoorbeeld in dit blad de bijnaam gegeven van kolenschurk. Kolenschurk, ja. Ja, dan wordt het inderdaad discutabel. Onderzoek kan natuurlijk ook gewoon vrijpleit. Pim van den Bergen, dankjewel. De man die in augustus met zijn auto inreed op terrassen in Renesse wordt verdacht van poging tot moord. Dat werd vandaag duidelijk bij de proforma-zitting bij de rechtbank. De 51-jarige man uit Hellevoetsluis reed in de nacht van 24 op 25 augustus met een auto in op de terrassen van meerdere cafés in Renesse. Hij zou door het lint zijn gegaan nadat beveiligers hem hadden verteld dat hij niet met bier de straat op mocht. De man blijft voorlopig vastzitten. Collegepartij Nieuw Goes schaart zich achter de komst van een asielzoekerscentrum in Goes voor zo'n 300 mensen. Opmerkelijk, omdat de partij kort geleden nog fel tegen de noodopvang van honderden asielzoekers in Goes was. Maar dit keer zou het anders liggen. Je ziet bij zo'n noodopvang dat de kwaliteit vaak erg laag is. We vinden de kwaliteit ontzettend belangrijk. Je ziet ook vaak met lagere kwaliteit dat daardoor heel veel problemen ontstaan. En dat wordt met een goede kwaliteit wordt dat gewaarborgd.
Bij een echt asielzoekerscentrum zouden er minder problemen zijn, omdat er bijvoorbeeld veel meer voorzieningen zijn voor de inwoners van zo'n centrum. Aldus Nieuw Goes. Symbolisch zijn vandaag in Middelburg de laatste funderingspalen de grond ingegaan van het nieuwe pand voor de voedsel- en de kledingbank op Walcheren. De twee organisaties verhuizen omdat het huidige pand dringend aan vervanging toe is. Dankzij een hogere subsidie van Middelburg en Veren kunnen de voedsel- en kledingbank de huur in het nieuwe pand betalen. Het gebouw is naar verwachting in juli klaar. Een Habsburgse vesting aan de Schelde. Het is een overzicht van de geschiedenis van Fort Rammekes in Ritten. Het boek verschijnt precies 475 jaar nadat men met de bouw begon. Toentertijd was het een fort met een van de moderne vestigingen. Het beschermde het Habsburgse Rijk in Brabant en Vlaanderen tegen de Fransen die over de Schelde zouden kunnen aanvallen. Middelburg is ook heel rijk geworden in die Habsburgse periode. Van die rijke Vlaamse en Brabantse stromen geld die hier langskwamen in de handel. Die had ook een belangrijke haven, deze stad. En ook die moest beschermd worden. Het boek is geschreven door een tiental wetenschappers. Aanleiding is een opknapbeurt van Fort Rammekes om het te kunnen behouden. Duizenden toeschouwers worden zondag verwacht bij de jaarlijkse Vestingcross in Hulst. De internationale veldrit die meetelt voor de wereldbekerveldrijden. Met aan de start ook enkele wereldtoppers. En daarover gaan we praten in Hulst, want daar staat verslaggever Stefan Nijpjes. Stefan, die Vestingcross die wordt dit jaar 2 keer gehouden. Hoe zit dat? Dat komt omdat er een drastische wijziging is in de kalender van het veldritseizoen om de wereldbeker. Op 2 januari is er hier in Hulst ook al gereden, maar in dit seizoen, het nieuwe seizoen dus, is die Vestingcross flink naar voren gehaald. En dat betekent dat er overmorgen alweer gereden wordt. Het is de 7e wedstrijd van dit seizoen. De wedstrijden beginnen overigens flink eerder. En dat heeft te maken met het WK voetbal in Qatar. Want de vrouwen starten hier om 11 uur en de mannen om 11:15. Ja, veel aandacht gaat uit naar de profs, waar de wereldtop aan de start staat. Maar er doet ook jeugd mee. Zo rijden Luca en Elena van der Veken uit Sint-Jan Steen bij de junioren en nieuwelingen mee. En ze zijn heel ambitieus. Hallo, ik ben Elena van der Veken en ik ben 14 jaar. Hallo, ik ben Luca van der Veken en ik ben 16 jaar. Wat vind je er leuk aan om in het veld te rijden? Technisch rijden en gewoon veel bochten en ik weet niet, de sfeer op een wedstrijd vind ik ook altijd wel leuk. Hoe is dat bij jou, Elena? Ja, bij mij is hetzelfde. Bijvoorbeeld zand, modder en bergjes op en bergjes af en zo. En mijn doel is wel om later wel prof te worden en grote wedstrijden te rijden. Ja, en die ook te kunnen winnen. Ja, ik wil ook de top bereiken en veel leuke wedstrijden rijden in het buitenland. En gewoon plezier maken. Luca doet mee bij de junioren, Elena bij de nieuwelingen. En ze vinden het allebei leuk om aan de Vestingcross mee te doen. Een paar kilometer van hun woonplaats Sint-Jan Steen. Omdat het dichtbij is en ik heb elk jaar al op parcours gereden, maar ik heb nooit een wedstrijd mogen rijden en nou eindelijk wel. Ja, het is wel een beetje bijzonder dat nu bijvoorbeeld ook mensen die je kent van school of zo kunnen kijken en dat die dan ook kunnen zien wat je precies doet. Omdat meestal horen ze wel van dat ik een wedstrijd heb of zo, maar dan weten ze niet echt ongeveer hoe het in elkaar zit en nu kunnen ze dat wel zien. Zien mijn klasgenoten bijvoorbeeld waar het echt allemaal om gaat. En wat ik allemaal doe in mijn vrije tijd en waar ik voor werk. Ja, wie weet zien we Luca en Elena inderdaad later terug bij de profs. Ja, terug naar Stefan Nijpjes. Als we het over die profs hebben, doen de toppers zondag allemaal mee? Ja, bijna allemaal wel. Met name de Nederlandse vrouwen doen het op dit moment heel erg goed in de wereldbeker. Fem van Empel, de Nederlandse, leidt het klassement. Zij is erbij. En ook Shirin van Anrooy, onze eigen Shirin van Anrooy uit Capelle, staat 6e en staat hier aan de start. En bij de mannen viert Mathieu van der Poel zijn rentree in de crosscompetitie. En de winnaar van vorig jaar, Thomas Pidcock, is er ook bij. Er is eigenlijk maar eentje die er niet bij is en dat is de Belgische topper Wout van Aert. Stefan Nijpjes, dankjewel.
Vanochtend zagen we nog bewolking en regenbuien in Zeeland. Maar in de loop van de dag klaarde het mooi op. Het werd maximaal 12 graden. En ook morgen hebben we een droge dag. Wel iets kouder, maar daarna toch weer regen. En tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen dan ook weer met het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend.